Jonger Jan Smit rint als boegbeeld van de moordeketen vooraan in de riegen van 50 mensen. Doel is het record van Turkije te verbeteren, want daar leidt ontnota de langste catwalk van de wereld. Zeker. Ik hoop ook dat het zo in de boeken komt als wereldrecord zijn. Dat wordt nu nog onderzocht. 2100 meter. Nou, met alleen maar leuke mensen. De recordpoging is een publiciteitsstunt in het rand van het 120-jarig jubileum van CNA. Als handelaars in Laapke Stof strutsen de broeren Clemens en August Brenningmeijer in 1841 in Snitsdel. De eerste winkel in waard. Nu is het een internationaal bedrijf met meer dan 34.000 werknemers. 20 van haar winnen uitlaten om mij te rennen naar de Aarsuitdik, liekers de Frieske Annemarie. Om het laatste wie de stunt geheim houden. Natuurlijk hoorde je onderling wel, nou dat is een catwalk van 2 kilometer, maar we wisten niet precies van dit en dit is het. Nee, dat kwam allemaal op het laatste moment. Model Irene van der Laar en Leontien van Moorsel rennen over de catwalk. Dat een straffe winstje. Voor de oud-hutfietser is het haar debuut bij een modeshow. Ja, en dan gelijk een poging doen om het wereldrecord uit de boeken te halen. Hoe ging het? Nou, het leek meer op een wandelvierdaagse, dus ik voelde me hier wel thuis, moet ik zeggen. Ontwerper Frans Molenaar is er ek om te zien hoe het zijn nieuwe collectie showt wordt. De familie Brenningmeijer, de eigenaars van de modeketen, lieten haar net zien. De meest vermogende familie van Nederland, met 21 miljard op de bank, is net zo van de Ierenbieren optredens. Wel is duidelijk dat ze haar wattels net vergeten, want Snits is het centrale plak van het jubileum hier. Nou, Sneek is de eerste vestiging en dat koester je toch altijd. We hebben op dit moment binnen Europa bijna zo'n 1500 vestigingen, in Nederland 130 vestigingen. Maar op het moment dat je alles weer eens een keer opnieuw gaat tellen, ja, dan begin je toch altijd in Sneek waar het ooit begonnen is. In Kwarten wordt duidelijk dat de recordpoging slagen is. De BN'ers binnen in elk geval merktrouw, want Jan Smit had zijn CNA onderbroek aan. Ja, tuurlijk. Nou wil je natuurlijk dat ik mijn broek uittrek, dat doe ik niet, maar ik kan wat randje laten zien. Kijk.